Hallo allemaal, welkom op mijn kanaal. Vandaag ben ik gekomen met een makkelijke koekjesrecept en hiervoor gebruik ik 1 ei. Ik breek het ei in een kommetje en ik voeg er 1 zakje vanillesuiker in toe. Ook voeg ik er 50 gram poedersuiker in toe. En ik mix alles tot een geheel met een garde. Dit recept is erg makkelijk om te maken. Ik gebruik er geen boter of margarine in. Ik rasp de schil van 1 citroen. Ik hou heel erg van citroensmaak, maar als jullie willen kunnen jullie ook sinaasappels gebruiken. Daarna mix ik alles even samen en voeg ik 125 ml zonnebloemolie toe in het deeg en ik mix alles weer samen. Daarna voeg ik 50 gram maïzena en ik probeer het weer te mixen met een garde, maar als het moeilijk gaat, mag je ook mixen met een spatel. Dat gaat denk ik wel makkelijker. Nadat ik het heb gemixt met een garde, ga ik verder met een spatel en voeg ik langzamerhand bloem toe. Ik heb ongeveer 200 gram bloem gebruikt, maar ik voeg de bloem altijd langzaam toe. Ik voeg 1 theelepel bakpoeder toe en daarna begin ik met mijn handen te kneden. Het deeg moet wel zacht blijven, maar het moet niet meer plakken aan je vingers. Vandaar is het erg belangrijk om de bloem langzaam toe te voegen. Ik vind het zelf prettiger om op de aanrecht of de tafel te kneden. Vandaar strooi ik een beetje bloem op mijn tafel en kneed ik verder met mijn handen totdat ik een perfecte deegbol heb. Straks laat ik jullie zien wat voor structuur de deeg moet zijn. Het plakt niet meer aan mijn handen, maar het is erg zacht en dat is precies wat we willen. Ik verdeel de deeg in ongeveer even 4 stukken. Ik pak een van de stukken, rol het even en daarna maak ik het langer met mijn handen. Maak het niet te lang, want we willen niet dat de koekjes te dun worden, maar dit zal perfect zijn. Daarna druk ik met een vork op het deeg en zo ontstaan er mooie streepjes op onze koekjes. Soms heb je geen vormpjes nodig om mooie koekjes te kunnen maken. Met van alles wat je in huis hebt kan je mooie resultaten krijgen. Ik snij het in stukken en leg de koekjes op een bakplaat. Ik gebruik altijd bakpapier, zodat het niet plakt op de bakplaat. Dus ik raad jullie ook aan om bakpapier te gebruiken. Ik doe hetzelfde met de rest van het deeg. Ik maak het weer langer met mijn handen. Druk er met een vork op en snij het. Daarna leg ik het weer op de bakplaat. En mijn koekjes zijn nu klaar om te bakken. Ik bak mijn koekjes in een voorverhitte 180 graden oven voor ongeveer 15 minuten. De baktijd kan verschillen per ovenkwaliteit. Vandaar controleer ik altijd de onderkant van mijn koekjes. En ik heb mijn koekjes nu uit de oven gehaald. En je kan zien dat de onderkant ook mooi gebakken is. Je kan de koekjes serveren nadat ze zijn afgekoeld. Het zijn erg lekkere koekjes zonder boter of margarine, met erg weinig ingrediënten. Ik denk dat een kind van 5 dit zelfs kan maken. Ik serveer zelf mijn koekjes meestal met Turkse thee en dat is erg lekker samen. Daarna heb ik 80 gram pure chocolade gesmolten. En ik dip de bovenkant van de koekjes eerst in chocolade en daarna in geraspte kokos. Dit hoef je niet te doen, maar ik dacht dat het zo lekkerder zou worden. En dat is het inderdaad geworden. Je kan de koekjes bewaren in een bakje met een deksel erop en dan blijven ze erg lang lekker.
Ik hoop dat jullie dit recept leuk vonden en ik zie jullie weer in een ander recept. Bedankt voor het kijken!